ga echt van 5000 euro. Ja. En nog niet dit hoor, Colin. Zeker wel. Oh, gekheid. Dat is shit, man. Oh, niet naar huis toe gaan. Ik moet er nog een kaartje bij hebben. Kaartje erbij? Ja, het ding is, ik kan maar 5 minuten filmen, man. Heb je die nou in polsen? Nee, ik heb er nog één. Ik koop hier ook wel een kaartje bij, hoor. Die kost niks, man. Joetje en een kaartje. Van een Griek, hè? Komt er meteen even aan. Dat is ook vet, hoor. Als dat geluid er goed ontstaan. Ja, dat zei ze. Er komt dan één ding. Waarom? Net zo shit. Hier, er komt allemaal één ding. Super vet. En biertje. Biertje drink. Stevig nek. Laat je eens nog even kijken. Ja, zeker wel. Gaat niet op haak, jongen. Dat is een filmpje, jongen. Dat was hem.